Heel veel auto-ongelukken dit weekend. Er waren echt veel auto-ongelukken afgelopen weekend. En onze fotografen die hebben dat allemaal op beeld gezet. Ik zal het even kort met u doornemen. Zaterdag knalde een auto tegen een bus aan ter hoogte van Scheidelaar. Daarbij waren geen gewonden. Bij pompstation Parera raakte een auto op de zijkant. En die hebben ze zelf weer recht getrokken. Bij Mitsubishi Motors richting Julianadorp is zaterdagnacht zijn 2 auto's frontaal tegen elkaar gereden. 4 gewonden, die zijn naar het ziekenhuis gebracht. 1 auto is tegen een boom en een ander tegen een stoplicht geëindigd. Zondag bij Kaya Nathan, in de nacht van zaterdag op zondag, raakte een chauffeur de macht over het stuur kwijt en knalde tegen een straatnaambord. Op de Cascoraweg is ook een auto op zijn kant gekomen, macht over het stuur verloren, niemand gewond. En zondag later op de dag bij Parera was een ongeluk tussen 2 auto's waarbij 1 persoon ernstig gewond raakte. Bij Simansantu, eind van de week, zijn veel mensen een paar dagen vrij. Helaas zien we dan altijd meer auto-ongelukken, dus alsjeblieft mensen, rijden.